Het is weer tijd voor de coronaprikken. Aan het enthousiasme ligt het niet. Voor mij is het safety first. Ik wil nog langer leven dan 70. Hè. Maar moet het niet allemaal nog laagdrempeliger? Dat het een soort griepprik wordt? Daarover gaat het zo meteen. En verder in deze uitzending. Overvaller was uit op Rolex. En echte astronauten op school. Goedenavond. De nieuwe coronavaccinatieronde is in volle gang en de GGD heeft meer priklocaties opgezet dan ooit. Maar wordt het niet eens tijd dat die vaccinaties worden gegeven door de huisarts, net als de jaarlijkse griepprik? Het lijkt mij het meest makkelijke voor iedereen die in aanmerking komt voor deze herhaalprik voor corona, om dat bij hun eigen huisarts te doen. De doorstroomsnelheid is heel hoog en de praktijk van huisarts is dichtbij. Dus een combinatie van corona en griepprik lijkt mij daarom het beste om zo maximaal mogelijke deelname te krijgen. Die coronaprikken worden nu nog uitgedeeld op plekken zoals deze. Een sporthal in Oost-Soeburg waar voor 2 dagen in de week een priklocatie is ingericht. En de mensen die hier komen, die zijn blij met een prik. Het is bewezen, ik las pas dat de oversterkte tijdens de coronapandemie voornamelijk plaatsvond onder niet-gevaccineerden. Dus ja, daar moet je gewoon gebruik van maken. Hè? Nou, ik ben toch wat, als je oud bent, ben je toch wat meer aan ziekte onderhevig. Dus ik neem altijd mijn coronaprik. Vanaf het corona begonnen is, heb ik altijd de prik genomen. Ja, er zijn een heleboel verhalen over de prik. Maar voor mij is het safety first natuurlijk. Dat geeft mij een beetje gevoel van veiligheid. Ja, ik wil nog langer leven dan 70. Hè. Maar de locatie zelf is niet voor iedereen even ideaal. Nou, ik vind de locatie niet geweldig. Vorige keer was het in het Openhof, het oude Openhof. Dat was veel handiger, beter parkeren, maar ja. Vooral, ik krijg geen vervoer als Jan de Zoon die rijdt bij ons. Hoe minder je voor hoeft te rijden, hoe beter. Ja, voor ons wel natuurlijk. Dit is een beetje toch omslachtig, want als je niet gewend bent, dan is het even zoeken. En daarom zou het beter zijn om het door de huisartsen te laten doen, vindt dus de hoogleraar immunologie van de UCR. U zegt laagdrempeliger dan een huisarts, wordt het niet? Nee, ik denk niet dat dat laagdrempeliger kan. Nu wel 1 bezwaar. En dat is na de coronaprik moet je 15 minuten op een stoel gaan zitten om te kijken of je geen overgevoeligheidsreactie hebt. En daar is een gemiddelde huisartsenpraktijk absoluut niet op ingericht. Het is dus een afweging. Het gemak voor velen en dus ook de hoogte van de opkomst aan de ene kant. En aan de andere kant het belang van die mensen met een overgevoeligheidsreactie. Maar hoe vaak komt dat nou eigenlijk voor? 90 mensen in totaal hebben een ernstige allergische reactie gekregen. En 18 daarvan was het zo ernstig dat ze in het ziekenhuis moesten worden opgenomen. Dus het bestaat wel, maar het risico is heel klein. Ja, want u zegt 90 gevallen, waarvan 18 naar het ziekenhuis. Op de hoeveel prikken is dat? Dat is in totaal 36 miljoen prikken. In Frankrijk is dat kwartier observeren al helemaal losgelaten. En ook in België wordt al geprikt bij de huisarts. Dus wie weet is Nederland de volgende. Maar dan moeten er eerst wel knopen doorgehakt worden door het RIVM, door de Gezondheidsraad, door de minister. Dus of het op tijd gaat komen voor de volgende prikronde, dat is nog maar de vraag. Verpleegkundigen van Zorgzaam die 's avonds, 's nachts en in het weekend dienst hebben, kunnen nu ook ingezet worden voor de huisartsenpost van Terneuzen. Het is een proef die gisteren is ingegaan. Buiten kantooruren hebben 3 verpleegkundigen van Zorgzaam in de regio dienst om ouderen die zorg nodig hebben te helpen. Die verpleegkundigen kunnen vanaf nu ook via de huisarts ingeschakeld worden om polshoogte te gaan nemen na een melding op de huisartsenpost. Die rijdt toch al in die regio rond. En die kan heel praktisch zelfs een aantal handelingen doen. Die kan bloeddruk meten, bloedsuiker, een katheter doorspoelen. Dus die kan verschillende handelingen doen waarmee we misschien ook een huisartsenbezoek kunnen voorkomen. Directe aanleiding voor de proef is het sluiten van de huisartsenpost in Oostburg. Die ging vorige week dicht omdat er nog te weinig huisartsen in de regio actief zijn om de post bemand te houden. Volgens Smit kan de proef veel voordelen opleveren.
Eigenlijk maak je dan gezamenlijk gebruik van een 24-uursdienst die er toch al is. Waardoor de belasting bij de huisartsen af kan nemen. En uiteindelijk voor de patiënt misschien de zorg wel sneller, kwalitatief beter en dichterbij is. Volgens Smit kan deze proef, mits succesvol, een voorbeeld zijn voor de rest van het land. Voor plekken waar ook een tekort aan huisartsen is, nu of in de toekomst. Tegen een verdachte van een woningoverval in Goes is 5,5 jaar cel geëist. Een brute overval was het, volgens de officier van justitie. De overvaller staat om 3 uur 's nachts in de slaapkamer van de 2 bewoners met een pistool op het hoofd van een van hen gericht. Hij wil het dure Rolex-horloge dat hij op Instagram had zien staan. Via een open balkondeur is hij binnengekomen. Een van de slachtoffers verzet zich, maar raakt daarbij gewond. Uiteindelijk worden ze vastgebonden achtergelaten. Het horloge en dure armbanden en sjaals worden gestolen. Er zijn in totaal 3 overvallers in het huis geweest, maar er is maar 1 man opgepakt. Deze verdachte, een 29-jarige Middelburger, ontkent. Tegen 2 Brabanders en een man uit Urk zijn vandaag gevangenisstraffen geëist tussen de 3 en 4 jaar. Ook moeten ze €20.000 per persoon terugbetalen. Ze worden verdacht van het maken van amfetamineolie in een loods in Burghaamstede. Daar deed de politie op 5 maart een inval en vond grondstoffen voor ruim 900 liter van deze olie waar speed van gemaakt wordt. Volgens schattingen kon in het lab 3.000 tot 5.000 kilo speed per week geproduceerd worden. Het drietal moet ook het opruimen van de loods betalen als het aan het OM ligt. We're here to return to the thing that honors a good friend of ours and a fellow astronaut, Ludwig Vandenberg. 2 Amerikaanse astronauten bezochten vandaag het Lodewijk College in Terneuzen. Inderdaad vernoemd naar hun overleden collega Lodewijk van den Berg. Ik vind het heel leuk om te zien hoe het vak is en wat ze erover gaan vertellen. Om te weten hoe het is om in de ruimte te zijn. Dat Finn het zo speciaal vindt dat echte astronauten de school bezoeken is niet zo gek. Ik zou sowieso ook astronaut worden. Het lijkt me heel leuk om gewoon gewichteloos te zijn in de ruimte. Maar hoe word je dan astronaut? Yeah, I always tell the kids that if you want to be an astronaut, you need to do very well in school. En dat zullen de docenten van het Lodewijk alleen maar beamen, lijkt mij. Er is een favoriet bijgekomen voor de winst bij de dameswedstrijd van de kustmarathon. Samantha Luitwieler uit Vlissingen doet zaterdag toch mee. Ze won hem 2 keer, maar was vorig jaar geblesseerd. Luitwieler heeft ook nog altijd het parcoursrecord voor dames, 2 uur en 50 minuten. Ja, nou heb je ook mensen die zaterdag en zondag meedoen, dus 42 kilometer hardlopen en de dag erna 42 kilometer wandelen. Een van die diehards is een Zeeuwse politicus. Aan de ene kant Westkapelle, aan de andere kant het strand, de duinen. Ja, dat is toch fantastisch om hier aan mee te mogen doen. Dit is Ralf van Hertem, 36 jaar en woonachtig in Goes. Ralf gaat de kustmarathon lopen en hij is er helemaal klaar voor. De 42 kilometer en 170 meter van het parcours hoopt Ralf binnen 5 uur af te leggen. Hij heeft de laatste tijd veel getraind en nu kan hij alle omstandigheden aan. Van goed weer tot slecht weer, van warm tot koud, van regen tot totaal windstil. Je kan hier zoveel verschillende dingen meemaken. Maar het belangrijkste is wel de aanmoedigingen van al de mensen. Mensen zijn zo enthousiast en ze stuwen je eigenlijk naar de finish. Ralf van Hertem is docent Nederlands, geschiedenis en maatschappijleer. Maar Omroep Zeeland-kijkers zullen hem kennen als lid van Provinciale Staten voor de combinatie Partij van de Arbeid GroenLinks. Ralf is daar duo-fractievoorzitter. En dan ook nog eens trainen voor de kustmarathon. Waar haalt hij de tijd vandaan? Weinig tijd. Ik zou willen dat ik veel meer tijd had om te rennen. Want dat rennen dat is toch echt vaak wel wat stukken leuker dan in politiek. In politiek ben je het vaak met elkaar oneens. Maar bij het rennen zie je dat je hetzelfde doel hebt. Namelijk je wil allemaal van A naar B komen. En je kan elkaar ook af en toe nog eens onderweg helpen. Door elkaar even uit de wind te zetten of even aan te moedigen. En dat rennen dat bevalt me vaak meer dan de politiek. Toch is en blijft Ralf van Hertem een politicus. Hij is actief op sociale media en internet waar hij graag melding maakt van allerlei acties. Is meedoen aan de Kustmarathon Zeeland ook een beetje onderdeel van de continue politieke campagne?
Nou, wij vinden het als PvdA belangrijk dat er meer geld naar sport gaat. Je ziet dat landelijk gezien dat er op sport wordt bezuinigd. Daar zijn we echt tegen. En wat dat betreft kan je het zien als ondersteuning voor sport in Zeeland. Of het er nou gaat over hardlopen, fietsen of strandsporten, dat maakt me niet uit. Het gaat erom dat Zeeland is een belangrijke, mooie provincie en dat mag getoond worden. En dit soort evenementen helpt daar enorm bij. Zaterdag gaat Ralf hardlopen en zondag loopt hij ook nog eens de wandeltocht. En maandag wil hij weer gewoon voor de klas staan. Maar die leerlingen moeten het dan maar even doen met een uitgeputte docent van Hertem. Nou, je hebt verschillende werkvormen. Leerlingen kunnen natuurlijk ook deels zelfstandig aan de slag. Het was een grap, Ralf. Nou ja, misschien ben ik helemaal niet uitgeput. Dan kan ik gewoon nog een rondje doen. En ja, jullie gaan het dan thuis zien of het gaat lukken. Ja, en we houden je in de gaten hoor, let op. Ik zal speciaal mijn rode shirt ervoor aandoen. We gaan het inderdaad zien, want we zijn er natuurlijk bij tijdens het marathonweekend via radio, tv en online. Daar beginnen we vrijdag om 4 uur 's middags mee en ergens in de loop van zondagavond stopt dat. Er was wel veel bewolking vandaag, maar het bleef nagenoeg droog. Het was 13 tot 15 graden bij een toenemende noordoostenwind. Morgen wisselen zon en wolken elkaar af. En de dagen erna is er vrij veel zon en minder wind dan vandaag en morgen. En meer over het weer hoor je zo van Jules Gernaert. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.